Het Dokkumer printbedrijf Probo maakt binnen een paar jaar verdubbelen wijze in productiecapaciteit en in personeel. Dat is de ambitie van algemeen directeur René de Heij. Goed 12 wielien werken er nog maar 10 mensen. Hier ben dat er al 300. We groeien nu zo'n 30-35% per jaar. Ik denk dat we dat de komende jaren ook zullen doen. Waarbij we eigenlijk steeds meer innovatieve en vernieuwende producten zullen toevoegen. Bij Probo worden spandoeken, posters en borden gedrukt. Klanten binnen designbedrijven, interieurarchitecten en reclamebureaus uit Nederland en België. Zonder weekendstrijd is er Duitsland bij kwam. De Heij verklaart het succes van zijn bedrijf door de snelheid van werken. Nou, we groeien zo omdat denk ik, heel veel producten in steeds kleinere aantallen worden geproduceerd. Mensen willen gepersonaliseerde producten. Mensen willen geen voorraad, geen verspilling. Dus je ziet de hele grote aantallen die soms ook ver weg werden geproduceerd, komen steeds dichter bij huis. Mensen willen hun spullen steeds sneller. Juster mochten 1200 klanten het productieproces volgen, wilden ze hier op een dag in de 8 productiehallen. En zij tonen haar onder de indruk van de grote printers en snijmachines. Als ik zie hoe het bedrijf groeit, hoe immens wat hier dan allemaal gebeurt, dat is gewoon fantastisch om te zien. En ja, wij doen er gelukkig zaken mee en dan zie je ook eens een keer het product, hoe het allemaal gemaakt wordt. En dat is het leuke ervan, zeg maar. Ja, het is een heel innovatief, modern, vooruitstrevend bedrijf. Wat in heel veel toepassingen houdt in print en bedrukkingen van papier en folie. De eerste stap naar verdere groei wordt na december al zetten. Dan wordt de bouwvergunning onvregen van Nijbouw, jonken de bestaande hallen onder de Fortuinweg in Dokkum.